Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Dames, van links naar rechts, stel jullie eens even kort voor. Goedenavond, ik ben Jolanda Wetsels en ik kom uit Kerkrade. Sonny Wirtz en kom ook uit Kerkrade. Sandra Peters en kom ook uit Kerkrade. En dan geboren in Heerlen, of niet? En we gaan het hebben, dames, zeg het maar even. In koor worden voor de verhand. Nu hand voor de poppen aan het dansen. Oh, leuk bedacht. En dan hebben we het natuurlijk over toneelvereniging Frozin 1904. En die stammen van Spek, hè. Johnny, even kort intro over Frozin. Vertel eens even in het kort voor die luisteraar die zich Frozin niet kan voorstellen. Wat is Frozin? Ooit opgericht in 1904. Vertel. Ja, ooit opgericht in 1904 in een café aan de Grachterstraat. Het was eigenlijk helemaal niet de bedoeling dat ze toneel gingen spelen. Het is er later toch van gekomen bij een uitvoering bij Duitse toneelvereniging waar ze contacten mee hadden. En ja, sinds jaar en dag toen zijn er eigenlijk elk jaar voorstellingen geweest van Frozin. Goed, ik ga eens even van links naar rechts. Jolanda Wetsels, wie bist u bij de Frozin uitkomen? Nou ja, dat was Jans spontaan eigenlijk. Ik zat op een avond op de bank en toen belde het mijn zwagerzoon door Milan mij op. Zwagermam, als ze gingen zin om met ons mee te spelen. Want er waren een speler waren uitgevallen wegens ziekte. Dus ze houden eigenlijk een kleine rol houden ze over. En ja, of ik zin hou om mee te doen. En ja, ik word een beetje aan het zwiefelen. Ik kijk allemaal heel jaar naar toneelstukken. Vooral dialecten toneelstukken. Maar zelf spelen, dat jonge stapje weer. Maar goed, ik ga het je door. Ik ben er zelf de avond nog gaan kijken. Ja, het je valt me goed, moet ik zeggen. Dan zie je maar wat een zwagermam, wat een zwagerzoon deed om de zwagermam je in te betrekken. Dan, net, hoor. Ja, en dan vind ik toepasselijk nu hand voor de poppen en dansen. Ja, maar goed. Ja, Gianni, du bent ongeveer een meubelstuk van de Frozin, wa? Ja. Vertel even een kort wie ze erin is gerold en wie lang dat ze al erbij is. Ja, ik hol gewoon jaar toneelspelen. Ik hou dat in Zinveldje zie je. Bij je collegaatje destijds. En ja, ik hou ze uit, dat vind ik ook leuk. Ik ga wel dat ook ja doen, maar ja, dat is een keer naar Zinveld. Dus nou, toen is het mijn schwester te oren gekomen. En bij mijn schwester werkt het door Con van Loo. En die zei van, wat in Zinveld, voor hand dat hij een keer geoogd. Dat moet je weer bij ons komen. En dan ben ik een keer op een vergadering naar Hanje Jangen. Ja, en dat was het. En dat is toen 25 jaar geleden nog. Oh, dat is al jubileum? Of? Ja, had ze gehad, hoor. Ja, nee, dit jaar. Oh, oké. Dus ja, nee, maar... Goed, het 2 jaar niks kunnen doen, maar nu gaat het nog gaan komen, waarschijnlijk. Sandra, even naar dich. Wie bent u in de Frozin gerold? Nou, eigenlijk durfde dat mijn dochter met spelen. En dat ging op een gegeven moment ging dat studeren en moet het ophuren. En toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk jammer. Maar ik vind dat eigenlijk zelf ook wel leuk. Toen had ik me eigenlijk zelf aangemeld. En dat is nu 7 jaar geleden. Met mijn 5e stuk en dat is 7 jaar geleden dat ik me aangemeld heb. Ja, Gianni, de hand voor de poppen en dansen. Maar 2 jaar niks kunnen doen. Vertel, wat had u in die 2 jaar wel kunnen doen? En wie had er u naar, laten we maar zeggen, de productie die er dadelijk aan gaat komen, wie had er doorheen geleefd? Nou, we zijn ganz fris en vrolijk wie immer begonnen met het nieuwe stuk. Ja. In 2019, de productie van 2020, een geweldig stuk. Het is eigenlijk een superleuk stuk.
En waarom is het een leuk stuk? Maar natuurlijk dadelijk weer nog. De jeugd had een heel groot aandeel in dit stuk. 2 van die jeugdige spelers zijn er. Door Milan, die worden er helaas goed er niet bij zien. Dus voor hand de rijkdom als vereniging dat we 3 jeugdige spelers hebben. Dus dat is een vroeg met begonnen. En het was heel leuk. Maar ja, toen gooit corona roet in het ijs. En daar ben ik, smicht en nu je vroeg, maar ik ben daar dan enge van dat het ook leuk vind om creatieve dingen te bedenken. Maar het Sandra is er nog wat creatiever in vaak. En voor hand dat toch wel dan, met ons ideeën zijn vroeg naar de voorzitter, je stapt en zo van Cavernet en wie doen voor een kerstviering. En wat, met de Porsche, dat is toch helemaal wel het leukste normaal zien voor ons Wallens en dan niet. Dus ja, Sandra, du kent zo'n beetje over zeggen. Ik vond het op een gegeven moment heel jammer dat voor elkaar, dat voor net spelen, maar dat voor elkaar eigenlijk ook net meer zorgen. En er komt een kerstviering aan, die voor normaal immer uitgebreid met de vrienden en partners samen doen vieren met kerstdiner. En op een gegeven moment dacht ik, maar wanneer van het bij je kunnen komen, moet dat toch ook anders kennen. En toen kwam eigenlijk het idee, wanneer van nu eens een kerstdiner on the go doen. Dan kookgevuur van allerhande dingen. En dat brengen we bij de lui langs. En dan kennen ze dat zelf nuttigen. En dan zijn we toch eigenlijk een beetje bij elkaar. Borrel Jolanda, doen we allebei? Nee, helaas niet. Nou, ze was de eerste Christmas al meteen met de naast in de botter gevallen. Helaas. Vertel me. Ja, die vuurbereidingen, dat wordt heel erg leuk. Dat, Johnny en ik hadden dat eigenlijk zijn te begonnen samen met de vuurzitter, dat maak ik sterk. En we zijn op de dag dat we eigenlijk het kerstdiner zouden gaan, zijn vuur in de auto gestapt met alle potjes en pannetjes. En toen zijn we het bij de lui met muziek langsbrengen. En hadden er ook een kort filmpje van gemaakt. En de lui gevraagd om een foto te maken, want ze hem aan de Christus zoten. En dat hadden we in het filmpje verwerkt en op de website gezet. Kijk, dan zie je toch dat corona nog je tjotje door had. Want er zijn zoveel enorm leuke dingen geboren. En ook het video vergaderen en dan maar allemaal op. En ook het contact houden, hongeré met teams en weet ik wat alle nieuw was. Ja, geweldig. Maar nog even terug, Jolanda, wanneer ben je eigenlijk pas teruggerold? Ik zit eigenlijk pas, wanneer ben ik erin gerold? Volgens mij. Juni naar maart. Half maart, volgens mij. Dan kijk ik wel vertellen. Nu met de Christmas hoffen voordat ze die net hoeven te brengen. Ja, dat heb ik dan niet langs de naast. Nee. En dat wordt dan het kerstdiner. Maar u had nog veel meer door in die tijd. Ja, voorhand met Porsche zijn volging attentie hier langsbrengen met in plaats van de kersttrui de hazen oren op. Dat en de voorzitter houdt zich ook een quiz bedacht. En de digitale quiz is allemaal via Teams. Heem op de bank. En de voorzitter had toen rennen een zakje versnaperingen gebraad met wien en beer en neus veel bij de quiz. Dus het wordt al met al. Dus zoekt zich dan niet meteen live, maar het wordt wel dat contact wordt dan toch. En dat geeft toch een leuk gevoel. Wij gaan het hebben over het toneelstuk, de uitvoering die vanaf volgende week begint, hè Jannie? Ja, 24 en 25 juni en 2 en 3 juli. Hele andere tijden dan we normaal gewend zijn. We spelen normaal in het vuurjaar, waar? Nou, de Porsche. Ja. En vooral nu je kijkt naar datums waar vooral de spelers ook beschikbaar worden om te spelen. Dus vandaar dat het een beetje komisch is. En voor net op de zondag, maar op de vrijdag beginnen. Dus vrijdag de 24e, zondag de 25e juni. 2 en 3 juli. Waarvan op 3 juli, dat is de zondag, voor om 6 uur aanvangen. En die andere 3 dagen om 8 uur. Ja, want de kan zich natuurlijk wel voorstellen dat de vakanties, die spelen ook warm. Want de lui magen warm, dus de lui hand massaal tussen aanhalingstekens geboekt en dan zit ze er ook met. Goed, we vergunt even kijken of we een tipje van de sluier over het stuk kunnen oplichten. Ja? Ja. Schießen Sie los! Ja, het stuk speelt zich af in een beauty farm. Waar daar Alex met de Joyce woont met zijn vrouw en de Schweierman. En de Alex had vroeger in de verzekeringen gezeten. En hij is de tweede man van de Joyce. De eerste is leider gestorven.
En met de uitkering van die levensverzekering Hans samen met de Schweiermam de Beauty Farm opgericht. En die leuft klasse. Daar komen zoveel gasten. Het je lukt dat blijft. Ja, best dat op een dag. Engel bezoekend. Dat er Alex lever kwijt weer is. En dan had ze de poppen. En dan had ze de poppen en dansen. Dan had ze de poppen en dansen. Eventjes naar de voorstellingen. Zoals je zei, 4, 25 juni en 2 en 3 juli. Vermeld even de punten waar de kijkers en luisteraars eventueel de tickets kunnen kopen. Kaarten zijn te koop bij Primera op het Carboonplein, Herenkapper Armati, Boekhandel Schreurs en in het Westhoes en uiteraard bij iemand van de spelers. En helemaal nieuw. En helemaal nu via kaartverkoop@frozin.nl. Was je dat toch nog bijna vergeten in deze digitale wereld van corona. Jolanda, wie zijn de repetities voor die verloof met de volle tijgen? In het begin voelde het een beetje tegen, want ja goed, het was mijn eerste keer natuurlijk. Wat voelt tijgen? Vertel. De tekst. Dan ga ik niet in vragen. Dan moeten we nu maar komen kijken. Dan ga ik niet in vragen. Tekst onthouden is Jans nieuw voor mij natuurlijk. Maar goed, mensen vaker als je lezen, dan liet het hangen, gelukkig. En ik ben Jans opgevangen door de rest van de speleren. Dus het is een grote familie eigenlijk. Dat is sowieso zo. En ik moet zeggen dat het over het algemeen bij alle toneelvereinen is. Dat het een grote familie is. Vergun even een bruggetje slaan zo meteen naar Niels en Brett. Want die zitten hier neer vooral zich te hengse vrieven om te komen. Wie de jeugd heeft de toekomst. Dus vergun ik weer met Niels en Brett. Wil er nog iets zeggen, Sandra? Shani? Kom vooral kijken, zou ik zeggen. Ja, kom vooral kijken. En Jolanda, doe toi. En dat die alle tekst net daarvan vallen. Maar er is ook een floor manager. Ja. dat ik tot tekst ik fluisteren, wenn ze een broeiese is. Dan moet je natuurlijk niet zeggen, je moet stellen dat zeggen. Nee, dat moet van niet aan. Nee. Goed, dank u alvast voor de komst in de studio. Gunt voor Niels en Brett erbij halen. De twee van de 3 jeugdige leden van de toneelvrije Frozin 1904. Ik zou zeggen, buiten afmars voor u. En zometeen weer met Brett en Niels, die al voor de deur stonden te kloppen. Ik huur ze al. 2 van de jeugdige leden van de toneelvereniging Frozin 1904 hier bij ons aan den Dis. En Niels, die kennen we natuurlijk, hè? De Europese kampioen Kata. Die was een paar weken geleden hier. En daarnaast, stel je even kort voor, Britt. Ik ben Britt Kuipers en ik kom uit Kerkrade. Ik zit bij toneelvereniging Frozin. En ik ben 20 jaar. Ja, Niels, toch even kort voor de mensen die jou een paar weken geleden niet gezien hebben. Nou goed, ik ben Niels. Speel ook bij Frozin uiteraard. Ik ben 21 jaar. En ik woon zelf in Heerlen. Maar speel toch in Frozin mee. Ja. En du zal merendeels denk ik wel een Hollandse rol houden, of niet? Ja, dat is een goed punt. Nee, dat niet. Moet ik in het plat nog eens doen? Ja, oké. Brett, even voor die kijkers en luisteraars die net kennen. Wie bist u bij de Frozin gerold, laten we maar zeggen? Ik ga weer op de basisschool zo. Toen ik met je door aan een crashstuk van de Frozin. En toen hadden ze me een paar jaar geleden gevraagd voor een klein gastrol. Omdat ze toen Inge zoeten. En ze koeten mijn naam nog van dat crashstuk. En zo ben ik erin gerold. En zo ben ik eigenlijk erin blijven hangen. Best erin blijven plekken. Wie lang is dat nog geleden? Dit werd mijn 4e stuk. Dus dat is 6 jaar geleden zoiets. En aan voor 2 corona-jaren. Dus, maar goed, die tellen ook met. Wat drukt u als jeugd aan het toneelspelen? Want ja, dat is natuurlijk voor iedere toneelverein een absolute must. Want als ze geen aan was voor ongehaven, ja, dan huurt het ooit op. Wat is zo leuk aan toneelspelen? Voor mij is het echt... Ik vind zoveel dingen leuk om te doen qua beroepen en qua hobby's. En qua toneelspelen kunt dat allemaal bij je. En je kunt immer je het anders zien en immer een andere rol spelen.
En die variatie, dat maakt het gewoon heel leuk en heel interessant. Deed u beroepsmatig rollen spelen of zo voor die beroep? Nee, de Zwitser bekijk zich. Nee, ik doe een opleiding tot verpleegkundige. Dus het is Jans ander richting. Dan had ze wel absoluut bij elke patiënt een andere rol. Ja, absoluut, dat is. Absoluut. Niels, wat drukt dich aan het toneelspelen bij de Frozen? Wat drukt mich vooral? Ik speel neben Frozen, had ik ook op de middelbare school in het TTO Toneelhoofdstad, van de tweetalige opleiding. Dat had ik gewoon ooit eens een keer geprobeerd. En wat ik toch het hele leuk aan vind en waarom ik ook ben blijven hangen, en wat ik ook bij Frozen terug herken, is echt het familiegevoel. En dat familiegevoel, als groep weet je gewoon echt een soort familie. En dat de bouwt gewoon vriendschap op voor het leven. En dat is wat ik bij beide toneelverenigingen, waaronder Frozen, dus ook echt zien terugkomen. En dat vind ik heel erg leuk. En daar was natuurlijk een paar oude rotter erbij met het... Met beleefdheid voor het woord ouwe. Maar een paar oude rotter erbij die het klappen van de zweep natuurlijk kennen. En die u helpen, hè, Britt? Toch? Ja, heel erg. Zeker in het begin. Ja, dat is gewoon wat Jolanda ook al zei. Die nemen dich zo met. En ja, die leren dich zo'n klein dingen. Wat ze zoveel aan has uiteindelijk. En ja, het is echt familie. Het is echt bijzonder. Even een tip. Wie kan ik in de tekst goed onthouden? Stop het. Om het dich gewoon te vertellen aan zichzelf. Oké. Dus niet stampen, maar gewoon doen alsof ze het tegen Inge vertelt. Dat helpt bij mij immer heel erg. Nou, dat vind ik een goede tip. Misschien is dat ook het voor al die geslaagden die nu geslaagd zijn en die volgend jaar nog op moeten. Moet je gewoon tegen diezelf dat ganse studie begonnen is het, Jot. Niels en Britt, waarom moeten jullie naar dat stuk komen kijken, nu hand voor de poppen en dansen? Ten eerste omdat het gewoon een heel leuk stuk is. Dat is het belangrijkste, denk ik. Nee, en ten tweede, in het stuk gebeuren gewoon ontzettend veel dingen. Ontzettend veel grappige dingen. Er zijn heel veel verwikkelingen. En dat maakt het stuk gewoon hartstikke interessant om te zien. En ten tweede, hand van dit jaar, in tegenstelling tot heel veel andere jaren van Frozen, een relatief jonge cast. Goed Vuur als jeugd en dan ook nog Milan erbij. Verhand draaien relatief goede rollen. Dus dat is een stukje vernieuwing. En dat maakt het ook wel interessant, denk ik, om te komen kijken. Britt, ik zou me zo kunnen voorstellen dat toen de jongen springen in het veld best door die manslu even de kop wil maken, zoals zo jet. Ja, dat klinkt. Vergeet dat niet vertellen. Maar had je een leuke rol? Ja, ik vind een hele leuke rol. Ja, ik zet er wel een beetje tussenin. En dat maakt het leuk dat ik naar alle richtingen een beetje op kan. Dus de moels met de wink met. Ja, die had ze immer erbij, waar die lu. Hand voor alles je had, of zei ze, we moeten absoluut nog jij kwijt. We moeten absoluut nog jij over dat stuk, Sarah. Wat op zich nog wel leuk is om te vermelden, overigens, is dat in de coronatijd hand van regisseurs gewisseld. En hier is hand van dit stuk met Fien Tans hand geoefend. Ook hartstikke leuk. Wat wel leuk is om te zien is dat op het moment dat ik naar een regisseur kies, dan kiet dat stuk ook een heel andere wending, een heel andere drieën. En dat is ook wel heel interessant. Dat is ook wel leuk om te vermelden. Ja, wat natuurlijk belangrijk is als regisseuse, de moet vallen bij de lu. Nog even de naam van de regisseuse? Marij Walzak, op dit moment. Allee da, dan wens ik het Marij en de ganse Frozen. Toi met nu hand voor de poppen en dansen. En dan zeg ik aan u bedankt voor de komst naar de studio. En ook aan het Sandra en het Jolanda en het Chani, Britt en Niels. Dankeschön. Toi met de vuurstelling op 4 en 25 juni. En op 2 en 3 juli in het Westhoes in Kerkhof West. Adieu, wat.